4 studenten van verschillende kunstopleidingen exposeren dit weekend hun eindexamenproject in het Odapark in Venray. Een van hen is Lars van Bergen. Hij liet zich inspireren door het bos. Wat je eigenlijk hier rondom je heen ziet zijn bomen. En ik ben dus eigenlijk in het begin van mijn project ben ik door het bos gaan wandelen en ben gefascineerd geraakt door bomen en wat ze eigenlijk doen. En ik ben erachter gekomen van wat, ja, ze hebben ons zoveel te bieden. En ik als ontwerper kan eigenlijk niet zoiets ingenieus ontwerpen als dat eigenlijk een boom ontworpen is. Met alle functies die het heeft. En dat maakt mij als ontwerper denk van wow, zoiets kan ik niet. En dat wil ik eigenlijk laten zien. Dat we juist misschien meer moeten kijken naar hoe we met bomen, met de natuur kunnen samenwerken. En ook als ontwerpers daarop in kunnen spelen. Daar heb ik een aantal soort antroposofische bomen gemaakt. Dus bomen menselijk gemaakt. En die bomen die laten eigenlijk zien dus de menselijke materialen die wij gebruiken. En de link gelegd met de functies van een boom en wat een boom doet. Ja, welke materialen gebruik je dan zoal? Ja, het plastic is wel iets bekends wat we gebruiken. En het afval dus ook. En dat symboliseert ook meer van een boom die zijn bladeren, eigenlijk wanneer zijn bladeren laat vallen, geeft het een nieuwe functie. En vervolgens geeft die functie weer een andere functie. En zo circuleert hij eigenlijk zijn eigen verbruik en is het eigenlijk een boom heel duurzaam. En daarmee wil ik laten zien ook van wat kunnen wij nou nog leren dus van zo'n boom. Ja, en we staan in het Odapark. Hoe ben jij in deze plek gekomen? Was je gelijk welkom? Ja, ik was echt hartelijk welkom. Ik had contact gezocht omdat ik dacht van dit is echt een mooie bosrijke omgeving. Odapark presenteert kunst. En met mijn project dacht ik 1 en 1 is 2. Ik kom ook uit de buurt. Ik wist dat het er was. En van harte heten ze me welkom en heeft dit zich zo tot stand gebracht. Ja, nu ben je nog volop bezig. Het is te hopen dat het mooi weer blijft, denk ik. Maar mensen kunnen dit weekend wel komen kijken, hè? Is iedereen altijd welkom? Ja, iedereen is welkom. Het is nou vooral ook mooi omdat het in de buitenlucht is. Kunnen mensen gewoon binnenkomen lopen, even een kijkje komen nemen. En te aanschouwen mijn bomen. Ja.